Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit Psalm 56 vers 12. Op God vertrouw ik vrees niet, wat zou een mens mij aandoen? En het leerwoord komt uit Handelingen 9 vers 31. De gemeente dan door geheel Judea, Galilea en Samaria had vrede, zij werd opgebouwd en wandelde in de vreze des Heren. En zij nam in aantal toe door de bijstand van de Heilige Geest. Een gezegende dag toegewenst.